geweest. En in de jaren 60 was er een nieuw fenomeen. Er was muziek, maar er kwam popmuziek. En dat was voor velen toch wel een steen des aanstoots. Teksten waren bij tijd te wijden ondeugend of nogal rebellerend te noemen. De artiesten werden idolen en hun voorbeelden werden gevolgd. En ouders maakten zich ongerust over de invloed van de popmuziek. Maar wie hoor je daar tegenwoordig nog over praten? Popmuziek is geaccepteerd. De 60er gaat ook naar een popconcert. En zijn er dan geen gevaren meer? Vreesde men toen iets dat helemaal niet te vrezen viel. Koos. Ja. Nou, de 60er gaat ook gewoon naar popconcerten. Ja, nou dat klopt. En een perfecte omschrijving van de 60er jaren en de 60er die naar popconcerten gaat. Het is heel apart, je hoort daar weinig over, maar in de 60er jaren is het gedachtegoed van de complete wereld totaal veranderd. Dat is apart. Er is heel veel door vriend en vijand over gestudeerd. En de drager van de boodschap, we willen niet meer terug naar een maatschappij die dictatoriaal is. Victatoriaal noemen ze dat dan mooi. Jeugd ging uitmaken wat er ging gebeuren. En de drijver van deze boodschap was popmuziek. Je ziet het tot, ja, de hele wereld is veroverd door popmuziek. En dat is eigenlijk vrij snel gegaan. Waar je ook bent, van dat dit over de tandarts, of je nou bij de tandarts ligt, of in de winkel, of in een bejaardencentrum. Popmuziek is overal. Kijk eens hoe belangrijk de top 2000 is. Mensen leven daar naartoe. Nou, wat wordt er gezongen? Voorspellingen, wat is de nummer 1? Ja, het is het alles. Aan het begin van het programma werd al genoemd wie God verlaat heeft, smart op smart verwacht. Maar er gebeurt nog meer. Je interesses worden natuurlijk anders. Nou, je interesses gaan natuurlijk naar, en met name muziek. Maar je zou kunnen zeggen, kijk in de jaren 60, toen moest het veroverd worden. Toen was de rebellie enorm. We moesten het ook allemaal, zeg maar, leren kennen. Papa's en mama's waren ongerust. Dat was helemaal niet nodig eigenlijk. Tuurlijk niet. Nee. Nou, we weten nu inmiddels beter. Zeg maar, die pioniersfase van de muziek, van de popmuziek, die ligt achter ons. En nu is het toch gewoon onschuldig en leuk. Nou, dat is ook het slimme van de duivel. Als ik de duivel was, ik had het plan niet kunnen bedenken. Als je ziet in de 60er, ook nog 70 jaar, waar het eigenlijk afgemaakt is, dat de duivel heel openlijk ook aanwezig was bij de artiesten. Wij laten in die poplezing ook een stuk geschiedenis, hebben er een film van gemaakt. Laten we de artiesten van toen gewoon zelf aan het woord wat hun bedoeling was met hun muziek. Wij gaan ook op die popmuziek niet vertellen, oh wat slecht. Nee, we laten je dat gewoon zien, ingekaderd in het woord van God. We lezen heel veel uitspraken van de Heer Jezus en dan laten we de muziek zien. Opvallend is dat in de 70er jaren, er werd heel veel over God en over de duivel gesproken in de popmuziek, maar in de 70 jaar is het eigenlijk gestopt. Het lijkt alsof de duivel toen gezegd heeft tegen zijn demonen in de hemelse gewesten, genoeg over mij gesproken. De toon is gezet, we hebben de wereld veroverd, we gaan het nu subtieler doen. Behalve dan bij housemuziek, dat is een aparte stijl. Popmuziek is in Nederland een allesomvattende naam, daar zitten alle stijlen in. We hebben geloof ik 30, 35 stijlen hebben we wel. En daarna, eigenlijk alleen bij de housemuziek zie je nog heel sterk terug dat er satanische teksten zijn. En voor de rest is het veel subtieler geworden. En ik moet dan denken aan een uitspraak. Wat is nou een hele goede leugen? Dat is er een met een heel hoog waarheidsgehalte. En het probleem is om die te ontdekken, dan heb je kennis nodig. Ja, en kennis ontbreekt. Het is zelfs de Heere God die in de Bijbel klaagt dat zijn volk verloren gaat omdat het geen kennis meer heeft. Ja. Heel simpel. Maar zit het nou specifiek in popmuziek? Of zou je kunnen zeggen, ja, maar je mag het gewoon overal toepassen? Nou, je mag het overal in toepassen. Alleen muziek brengt de mens in een andere dimensie. Ik neem wat het RD heeft een verslag gedaan 2 jaar geleden van het grote kerk, de jaarlijkse kerkvergadering van de wereldleiders, van de wereldkerkmensen. 2200 kerkleiders hebben destijds in onderzoek meegewerkt wat voor hun de grootste reden was van kerkverlating. En tot ontsteltenis was niet secularisatie, stond op nummer 3, maar popmuziek. Popmuziek namelijk gaat op een gegeven moment jouw identiteit bepalen. En popmuziek is vandaag in de dag niet alleen meer het via het audio binnenkomen. Het is het videokanaal, het is de scene die eromheen hoort. Een Duitse minister zei bijvoorbeeld van, dat is toch ook niet de eerste de beste, maar ik sluit me helemaal bij aan. Lady Gaga bijvoorbeeld, die leert onze jeugd, de meiden, dat je eigenlijk je als een soort pornoster moet gedragen. Wil je vandaag in de dag nog meedoen? Nou, ik denk dat ik de spijker op de kop slaat. Wij worden gehersenspoeld door de idioterie en het onbijbelse en gruwelijke gedachtegoed van wat popmuziek ons leert. Maar dat snappen de kinderen dan toch wel? Ook het RD heeft 2 enorme grote jeugdonderzoeken gedaan. Daarin blijkt gewoon dat Lady Gaga 90% op de mobieltjes in het internet staat. Nou, als nou iets duidelijk is waar Lady Gaga, ik heb het niet over de persoon, hè. Wij laten ons erg inspireren door Efeze 6, de geestelijke boosheden die in de lucht zijn. Dus wij spelen ook niet op de man. Nou, Lady Gaga, als nou iets duidelijk je moet wezen, dan hoort Lady Gaga, hoort hij nou bij de Heer Jezus?
Oh, het zou zo prachtig zijn als ze bij de Heer Jezus. Want ik hoop dat de luisteraars en kijkers ook voor haar bidden. Als je nou haar laatste paashit ziet, die doelbewust een week voor paas uitkomt, Judas. Toen ik hem voor het eerst zag, kon ik hem niet afzien. En nou is mijn norm is niet de norm, maar het is zo pervers. Je zit gewoon als christen, als wedergeboren christen, te huilen voor wat daar gebeurt. Hoe daar de Heer Jezus en Judas verheerlijkt wordt. Als je dat al niet snapt. Nou, wat moet je dan met Jan Smit? Hoe ontdek je dan wat die zingt? Die zingt gewoon dat de hemel niet bestaat. Ja, maar je zou kunnen zeggen, oké, Lady Gaga, dat is helder. Ja, was maar waar. Nee, jouw vraag was, dat snap je toch wel? Nee, dat snappen ze niet. Ja, maar het is een vorm van kunst. Ja, nee, maar dat is het. Een beetje te porren, hoor. Maar... Ja, nee, maar kunst is het, absoluut. De weergaloze talenten die er zijn. Wij zijn nu bezig met de upgrading van de lezing, want we gaan allemaal nieuwe dingen erin doen. Nou ja, wij maken er ook televisie, dus we weten hoe ongelooflijk veel tijd dat is. Het is zo onwaarschijnlijk knap. Deze mensen hebben zulke geweldige gaven en talenten gekregen om muziek te maken. Dit is onvoorstelbaar. Ja, wat wij zien en wat we lezen, we verdiepen ons erin. Er zitten ook journalisten bij. We moeten allemaal goed onderzoeken. Ach, het zijn mensen die van God een gave gekregen hebben. Maar als je nou niks met God hebt, wie ga je dan verheerlijken? Wij hebben muziek gekregen. In Psalm 149, 150 is muziek is een zo'n geweldig kanaal waardoor wij God kunnen grootmaken. En als dan de artiest ook de tekst gemaakt heeft, waarin wij, als we zelf geen tekst hebben om God groot te maken, nou dan is het toch geweldig om, ja, om daarin God groot te maken, om zelf die tekst niet te hebben. Maar je nou niet bij God leeft, waar gaat dan je eer en dank heen? Nou, een grandioos voorbeeld ervan is Michael Jackson. Een man met een weergaloos talent op menig gebied. Hij is echt multigetalenteerd. Qua performance, qua layouts en qua films die hij maakte. Hij was trendsetter destijds. Hij was de eerste bij MTV die binnenkwam als black artist. Nou, als je zijn filmpje ziet, we hebben een compilatie daarvan gemaakt. Het gaat om de aanbidding van Michael Jackson. En dan lezen we daarnaast het beeld van Nebuchadnezzar van wat hij opliet richten voor zichzelf. Als je dat zo ziet, je bent gewoon verbijsterd. Je houdt aan de ene kant van Michael Jackson, want ik heb echt gehuild om zijn dood. En aan de andere kant, het is zo walgelijk hoe hij zichzelf naar voren haalt. Ja. Hoe hij in die hele roes waarin hij verkeert, de mensen meeneemt. En hij zingt ook geweldig mooie liederen. Hij maakt ongelooflijk mooie muziek, maar het brengt mij niet bij Jezus. Maar Koos, jij noemt Nebuchadnezzar. Je noemt de 70 jaren. Maar als ik naar Nebuchadnezzar kijk in de Bijbel, dan, en je haalt Psalm 150, waar al die instrumenten genoemd worden. Gebeurt dat ook? Dan zie ik, als Daniel en zijn vrienden moeten buigen voor het beeld, dan zie ik eigenlijk precies hetzelfde gebeuren. Ja, is ook zo. Ja, dat is echt niet dus uiteindelijk is het, en we weten ook dat de duivel maar één plan heeft. Ik wil groter zijn dan God. En als in al die stadions de handen omhoog gaan om artiesten te aanbidden, dan aanbidden ze in wezen ook de duivel. Ja. Ja. Maar dat gebeurde dus natuurlijk echt toen in die jaren ook al toen Nebuchadnezzar er was. Dat is niks nieuws, zeg. Muziek wordt altijd al gebruikt om. Je kunt het gebruiken om God te verheerlijken, maar de Satan zegt: ik wil de eer voor mijzelf hebben. Dus is het logisch dat hij ook zijn mechanisme heeft om muziek te gebruiken om hem te verheerlijken. Want hij zegt: ik wil op die hoogste berg staan. Ja. Niet God moet daar staan, maar ik wil daar staan. Hij wil verheerlijkt worden. Dus hij doet eigenlijk niet anders dan wat wij doen als wij God loven en prijzen door middel van psalmen, gezangen en lofprijzingsliederen. Ja. Dan is eigenlijk precies hetzelfde wat er in de wereld gebeurt. Hij zoekt die aanbidders voor hem. En hij haat. Ja, dat vind ik heel nieuwsgierig. Hè? We zitten over muziek te praten, maar houden jullie van muziek? Absoluut. Ja. Durf je nog hard op te zeggen van welke muziek jullie houden? Ja? Ik hou van ook van jazzmuziek bijvoorbeeld. Ik kijk wel van, je gaat wel kijken van, hé, wat wordt er gezongen? Ja. Er is in jazz ook een enorme verheerlijking van alcoholgebruik en dergelijke en barleven. Maar er zit ook een virtualiteit in. Die ik erg waardeer. Ja. En naast kostbaarmuziek en dergelijke. Ja. Ja. En nou, we gaan straks over Brazilië hebben. Ja. Man, dan heb je het over muziek. Dan kunnen ze muziek maken. Ja. Maar of dat allemaal God verheerlijkt, dat is een ander programma. Ja. En Dolf? Ja, ik vond vroeger
The Eagles was een van mijn favoriete groepen. Hotel California. Discutabel, hoor. Maar dat, bedoel, dat weet je allemaal niet. Omdat de muziek is gewoon zo mooi. Zo, wat je zei het al, zo perfect. Zo, ja. Zit zo goed in elkaar. En als je geen kennis hebt, ja, dan vind je dat alleen maar prachtig. En dus vond ik de Eagles prachtig. En ook het nummer Out of California. Ja. Hè? Totdat ik zeg maar zelf meer kennis kreeg. En leerde dat House of California staat voor het huis van Satan. We don't drink this wine since 1969, zingen ze concreet. We have it had en daar wordt bedoeld dat toen werd de Satansbijbel ingezegend ongeveer. En met wine wordt het bloed van Jezus. Wij drinken dit bloed dit niet meer, want we hebben nu de Satansbijbel. Dus op het moment dat je kennis krijgt, dan ga je het toch wel een beetje anders denken over dat soort groepen zoals de Eagles. Ik vond Queen ook prachtig. Maar dan verlies je in één keer wel iets wat je heel mooi vond. Nee, want ik ben christenartiesten zo gaan waarderen. Omdat je, als je hoort hoe kostbaarartiesten met hun muziek omgaan en de emotie die daarin zit. Dat het toch heel vaak kippenvel is. Dus daar komt echt wel nieuws van de plaats. Ja, gelukkig maar. Ja. En Stan? Nou, ik ben niet zo'n poptrend volger. Luister overdag tijdens mijn werk via internet, radio, Bright FM. Dus daar word ik wel door de mooie muziek. Niet alles, maar veel mooie muziek. En ik ben een liefhebber van klassiek. Heel saai eigenlijk. Heel saai. Ah, ja. Maar is klassiek dan goed, Koos? Nou, ik heb erg veel verstand, nou ja, dat klinkt allemaal zo, moeder van popmuziek en klassiek. Laat even lekker een ander uitzoeken, want we hebben wel iemand op zijn staart gedrukt. Want dit is geen makkelijke opdracht in Nederland. Nee, want de boodschap, ik denk dat heel veel mensen zullen zeggen, ja, Koos de Jong, waar maak jij je toch druk om? Ja, dat zeiden ze van Doropas ook, je bent wereldvreemd. Ja, maar dat ben ik wel gewend naar mijn bekering. Ik kom natuurlijk midden uit de wereld, ik ben niet in de reformatorische kerk geboren of getogen. Dus ja, toen ik in die wereld geplaatst werd, was dat een wereld die ik totaal nog nooit van mijn leven gehoord had. En ja, mijn hele vriendenkring, ik had denk ik al 200 vrienden, waarvan zeker 5, 6 echt hard vrienden. Ja, dus je bent al bekend dat je als psychiatrisch patiënt omschreven wordt. En ja, en wat de media met deze poplezing doet, wij hebben per jaar 80, 90 lezingen over andere onderwerpen. 10 gaan er over popmuziek, waar we het land mee ingaan. Ja, ik heb een andere boodschap als alleen de Heer Jezus. Ik zou het liefst helemaal niet meer over popmuziek praten. Maar het is wel Christus die mij zei dat ik dit moest doen. Heel duidelijk. En waarom? Omdat de jeugd die wij van harte lief hebben, zien dat wij door deze muziek word je beïnvloed en word je afgetrokken van het liefdevolle leven van Christus. Je vroeg net wat is mijn muziekstijl? Die staat gewoon in de Bijbel. Die staat gewoon zo heerlijk. Het woord van Christus wonen rijkelijk in u, in alle wijsheid. En er komt iets heel bizars. Leert en vermaant elkander. Hoe? Met psalmen, lofzangen en geestelijke liederen zingen de Heer met aangenaam uit hun hart. Nou, dit is mijn volger. Hoe klinkt dat dan? Ja, dat is, daar ben ik wat voorzichtig in om te zeggen. Ja, maar dat heeft ook maar te maken met je achtergrond. Ja, doe heel voorzichtig. Maar wat ik op de lezing altijd zeg, dan vragen ze wat mag dan wel? Ja, dat ga ik niet bepalen. Ik ben jouw geweten niet. Koos zelf houdt van psalmen op hele noten. Dat is heel bizar, want God heeft ook mijn smaak veranderd. Maar ik hou ook van Brian Dukeson. En waarom hou ik van Brian Dukeson? Omdat ik vind dat deze man zo mooi en zo bescheiden zulke mooie muziek maakt. Ik hou niet van het geschreeuw en gedoe allemaal. En er zit een hoop ik-gerichtheid in. Vooral als je achter met een microfoon ergens staat, moet je altijd voor maken. Ik vind dat hij heel integer daar staat. En voor de rest heb ik ook mogen leren hoe heerlijk het is om in de stilte te zijn. Ja, dat is bizar, want ik kon nooit zonder muziek. Want dat ging dag en nacht door. Ik kon ook geweldig mensen manipuleren met muziek, want dat werkt gewoon zo. Dit is ook, je weet je hoe dat werkt. Ja, dit weet je, is genomen. En als je al langer dan 3 weken draait, dan heb je er dus blijkbaar verstand van. Nou, ik heb meer dan 10 jaar volgehouden in het nachtleven, dus dat ligt mij wel, ja. En daar heb ik ook wel verstand van. Maar daardoor ben ik er ook wat voorzichtig van. Alcoholist moet je ook niet vragen hoeveel wijn moet je drinken. Ik ben zelf ook zeer sterk drankverslavend geweest. Ik heb altijd thuis in huis, schenk ik een borreltje, maar ik ben heel voorzichtig met die dingen. Maar dat leg ik niet op jou. Ik vind dat jij samen met de Heer Jezus, die schenkt na bekering zijn heilige geest en die zal je leiden in alle waarheid. En dan zal voor de een de 10e wel verdeeld worden en de andere de dag des Heren zo ingevuld worden. Dat heeft te maken met je achtergrond, dat heeft te maken met de omgeving waarin je kerkt. Als jij in een kerk kerkt waar eigenlijk alleen het orgel geïntroduceerd is, en je gaat op de jeugdvereniging met de gitaar zingen, zoek eerst het koninkrijk van God, doe dat nou niet, kom dat lekker dan bij mij thuis in de garage doen.
Dan mag je die zomaar hebben. Jouw zoon zat pas bij mij. Met de gitaar toevallig. Ja. Dus ja, ik hou best van veel muziek. Maar ik heb ook mogen afleren ernaar te luisteren. En de stilte. Ja, maar het is mijn verlangen om zoals die man van Psalm 1 te wezen. Ik wil zo graag de hele dag aan God denken. En dat gebeurt ook. Ja. Bijbel lezen. Ik heb heel veel Bijbel mogen lezen. Door genade wil ik zeggen. Want ik wil de mens niet verheerlijken. Ik ben bang voor de verheerlijking van de mens. Ik wil de Heer Jezus, God de Vader en de Heilige Geest verheerlijken. Ik wil zijn woord in mij opzuigen en daaruit leven. Want ik weet, na ontvangen genade, ik zo makkelijk bereid ben om af te dwalen. En hoe dichter ik in dit woord ben, eigenlijk als ik dit ben, wil ik zo leven en verder niet. En dat past gewoon heel bij mij. Ik wil gewoon niks toelaten. En soms laat ik wel eens iets niet toe wat ik misschien wel toe mag laten. Maar dan heb ik zoiets, ach, straks als de Heer Jezus terugkomt op de nieuwe aarde, nou dan mag ik er dan wel van genieten. Ik mis er niks aan. Ja, precies. Ik ben veilig geworden. Maar die discipline die ik zelf opgebouwd heb, ga ik niet op jongeren opleggen. Nee. Maar laten ze het wel zien. Nog even een andere vraag. We hebben nog een paar minuten. We zitten nou papa's en mama's te kijken. Ja. En die denken, oh, maar mijn zoon of dochter heeft een mp3-speler. Ja. En loopt er de hele dag rond. Wat moeten zij dan doen? Moeten ze nu hun kinderen dat ding afpakken? Nee, dat werkt allemaal niet meer. Ik denk dat je samen met je kinderen eens op YouTube moet gaan zitten. En dan ga je gewoon samen met je kinderen bespreken. Joh, wat luister je nou? Nou, dan ga je eens op YouTube kijken. Dan pak je songteksten.nl erbij. Je kan allemaal alles terugvinden. En dan ga je nou eens samen met je kinderen bespreken. Waarom luister je dit? Daal nou eens af naar hun denkwereld. Dat doen wij bij onze jongerenorganisatie ook. Wij bereiken duizenden jongeren elke maand. Ja? Daal nou eens af naar hun niveau. Weet hoe jeugd communiceert. Waarom doen ze dit? Probeer nou eens te achterhalen waarom ze het doet. En probeer het uit te leggen. Koos, is het niet zo dat dat de tekst voor de jongeren eigenlijk helemaal niet zo direct... Totaal niet. Die zijn ze helemaal niet meer bezig. Ik kan... Dat is ook natuurlijk wat zo vaak als tegenhanger wordt gebruikt. Ja. Ik luister maar ze luisteren toch niet naar de tekst. Ja, klopt. Wat doet de tekst dan met jongeren, ondanks dat ze het niet luisteren, niet horen? Nou, de muziek is bepaald. Ik vind dan wel heel bijzonder dat jullie met die 60 jaren begonnen. Wat doet nou muziek met ons? Wat heeft het de wereld veranderd? In 1958 begon het gewoon, eind 50 jaar, dat Chubby Checker en al die andere mensen, Elvis Presley. In 10 jaar tijd werd de hele wereld veranderd door muziek die wij de teksten niet van horen. Want het is helemaal waar, ik heb jarenlang dag in dag uit gedraaid. Ik heb nog nooit iemand met mij bij de bak gehad die zei van ken je de plaat draaien, de tekst is zo mooi. Het gaat alleen maar om de emotie. Toch ben ik van mening. En samen met mij zijn dat niet alleen christenen, maar ook anderen. Want er is natuurlijk vreselijk veel over die 60 jaren gezegd. Als je Billy Joel neemt of Salman Rushdie, dat zijn niet de eerste de beste, dat zijn toch denkers. Hoe die dat verwoord, laten we ook zien. Maar laten ze het zelf gewoon vertellen wat hun bedoeling hiermee was en hoe ze dat deden. Als je dan ziet een van de Beatles, hoe die met het nummer My Sweet Lord, de bedoeling had om de jeugd te beïnvloeden. Het is zo mooi dat ze het zelf zeggen, ze zeggen het gewoon zelf. En we laten het hun zeggen, wij gaan het niet zeggen. Want zijn wij weer die vervelende christen die dat zeggen. Maar My Sweet Lord, wat betekent dat dan? Hij ging langs me over op Hare Krishna. Ja. En dat is zo'n slimme techniek. Ja, ja hij bestelt eigenlijk, ik zunderde ze eerst wakker met bekende halleluja, halleluja. Laten we het Hare Krishna. Hey, it sounds familiar. Ja, het lijkt eerst een lied aan God gericht. Ja. En het is het My Lord Hare Krishna. Het is niet te geloven. Nou, deze techniek wordt eigenlijk nog steeds toegepast. Ja. Koos, volgens mij is er nog heel veel over te vertellen. Ja. En je weet er heel veel van, we moeten het helaas afronden. Ja, doe hem. Bedankt, maar je mag gewoon aan tafel blijven zitten. Oké, gezellig, want ik vind het heel leuk.